We hebben er nu eigenlijk een ganse week hebben we daar toch nog iets intenser aan gewerkt. Ook naar die communicatie toe. Het damesteam van Basket Lummen bereidt zich voor op een nieuw duel in eerste landelijke. De spanning is te snijden. Nochtans gaat het goed met de ploeg. We doen het goed, ja. We hebben een hele jonge ploeg. Een beetje ervaring erbij, maar voornamelijk jong. En we doen dat eigenlijk heel goed. Ik denk beter dan dat heel veel hadden verwacht, toch wel, ja. Maak u gevaarlijk inside. Vraag die bal met uw 2 handen. Communiceer. We hebben vorig jaar eigenlijk voor het behoud moeten knokken. We staan nu eigenlijk op de 3e plaats. Dus ik denk als we dat in het begin van het seizoen hadden gezegd, dan denk ik dat de meesten zouden gezegd hebben van hou uw voetjes maar op de grond. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. Ik denk dat het heel veel gebaseerd is op de ploeg. De sfeer doet heel veel. Talent is uiteraard belangrijk in deze reeks, in eerste landelijk. Maar ik denk dat een ploegsfeer uiteindelijk heel belangrijk is. En bij ons zit de sfeer wel heel goed, dus ik denk dat dat ook wel meespeelt. Ja. 18 kilometer oostwaarts is de situatie iets minder rooskleurig. Damesbasketclub Houthalen bengelt onderaan in eerste nationale. Ja, het is echt vreemd. We trainen echt super hard. We zijn er ook allemaal op training. Iedereen gaat ervoor, we trainen echt heel hard. En dan op de match, ja, dan ontbreekt er iets. We weten het allemaal zelf ook niet. We hebben er al gesprekken over gehad en het is allemaal een beetje niet uit te leggen. Ik hoop in ieder geval voor het Limburgs basketbal dat Houthalen in eerste klas blijft. En ik denk dat we nu gewoon zeker naar de playdowns toe, want ik denk play-offs, het zal heel moeilijk haalbaar zijn, dat we naar de playdowns toe daar iedereen echt gaat voor te winnen en dat we daar toch proberen niet laatste te eindigen, zodat we zeker in eerste nationale blijven. Annelies verhuisde voor de liefde van Antwerpen naar Limburg. De omgekeerde beweging maakte Sarah Leemans, actief bij de tegenstander van vanavond, Sint-Katelijne-Waver. En de beste Limburgse basketster. Ik denk dat ze ook een ploeg hebben met veel potentieel. Ook nog wel jonge spelers, dus ik denk dat ze daarop moeten blijven werken. Echt doelen stel ik niet echt zo voor de volgende jaren. Het is zo meer waar de ploeg waar ik in speel en daar het seizoen mee spelen en de doelen van de ploeg. Dat zijn eigenlijk de doelen voor mij nu momenteel en dan zien we wel verder. We hopen echt dat Limburgs basketbal terug meer op de kaart gezet wordt. Hè. Dus met de opleiding voor de jeugd, zowel hier in Houthalen als ook in Lummen ook, zijn ze daar heel goed mee bezig. Dus we hopen dat het overal terug beter gaat gaan. Get funky. Now stop.